Ja, voor de camera. Ja, dat is natuurlijk goed. Ja, is dat. Ja, ik had net een idee wie de gekste van de drie wordt, maar als Sander het te dichtbij komt dan... Ja, dat is de gekste. Dat is de jongste, 2 jaar wordt hij nu met de kerstmis. Ja, maar waarom giet hij om de havenklap op een rug liggen? Als je stil stond, net dan dat hij. Dat is gewoon gekkigheid. Wel spulen. Maar dit is de jongste. Dat is 2, dat wordt met de kerstmis 2. En die wordt 6 en die wordt 5. Oké. Ja. En is het, die twee, is dat nog familie van elkaar? Nee. Niet? Nee, nee. Dat is niks van familie. Die komt uit Slowakije, de zwarte. Is dat een zwerfhondje? Nee, nee, No? nee, nee, nee. Nee, is geen En waarom zwarte. heb je dit dan in Slowakije Daar gehaald? heb ik niet in Slowakije gehoord. Daar heb ik die in de fokken gehoord. Dat wil Wie- indruk maken op de televisie. Wie het hij? Dat heet Siva. Ziva. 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 Wie komt je door aan? Ja, dat heeft de man bedacht. Oké. Ja. En de rest? Dat is Lady. En dat is Saartje. Saartje. Ja. Ja, maar Saartje ziet er ook wel echt uit als een Saartje. Ja, en dat is Saartje. Hè? Ja. Heb je de wandeling nog bijna erop Nee, zitten? nee, gewoon hier nog een stukje af en dan ga ik naar huis. En wie groot is het rondje meestal? Ja. Ja, toch wel een buurlijk rundje. Ja? Met zo weer gewoon ik toch wel lekker wandelen. Lekker, hè? Ja, heerlijk. Dat de zon er weer even is. Ja, dat weer is geweldig. Ja. Hé, welke wordt nou een kersthundje? Wordt dat die? Nee, nee. Die? Ja, dat is een kershondje. Ah, oké. Ja. Ja. Misschien dat dat door hem zo gek duurt, omdat het, hè? Het is nou de Ja, periode hij van de heeft het- feestdagen. Heb het in de gaten, hè, dat er binnenkort ergens. Krijg je dan ook iets extra's met kerst? Ik krijg altijd wat extra's, dus ik zou nu weten wat ik ze nog meer moet geven. Waarom heb je er 3? Ik heb er al 3 gehad, dat is goed, ja. Waarom? Dat is zo gekomen. Oké. Ja. Heb je ook kinderen? Nee, daar heb ik geen kinderen. Dus dan zien ze Dat daar. zijn ons kinderen, ja. Dat is, waar heb ik er eerst 2 gehad, toen 3 en nu weer 3. Ja, waar is dat? Ja. Ja. Hey, je ziet geboren en getogen Ik ben hier geboren en getogen, ja. in Sint-Gieteren. In Sint-Gieteren, ja. Leuk dorp. Ja, rustig hè. Rustig. Is het Ik zou niet weg willen hier. kiek? Nee, Dus rustig genoeg. je kunt lekker wandelen. Ik zit zo hier in het veld, hè. Dus zo, En wat doet je zo in het dagelijks leven? ik ben productiemedewerkster. Even gaan namen van Oké, bedrijven nemen, oké, maar in een koekjesfabriek. oh, Al 32 jaar. Ja. dat vind ik knap. 32 jaar bij dezelfde baas werken. Ja, maar ik vind het ook fijner werken. Anders word ik nog niet zo lang door. Maar in de productie werken. Dus Ja, er gaan lopende band, ja. heel veel koekjes door Oh handen. ja, dat is ontelbaar hè. Ja. Wat moet je precies doen in dat productie? De lopende band, controlerend werk, stapelen, blouse stapelen, blouse inpakken, zo gaat. Ja, dat is leuk werk. Ik vind het leuk werk. En waarom is het leuk werk? Want het liet me. Dat is afwisseling. Oh, Dat is niet iedere dag hetzelfde hè. nou ja, als ik denk, ik heb vroeger in een heel gries verleden, Ja, heb ik ook nog eens aan een lopend band gestaan. ja. Toen ik nog een beetje in de pre-studietijd zat. Mhm. En op een gegeven moment, ik koos toch gewoon niet meer mijn weg. Nee. Omdat ik toch ja, Ja, maar maar- ik mocht ook alleen maar dat doen. Ja, ja, maar oké, iedereen heeft zijn eigen vak hè. Ik zou niet in een winkel kunnen staan. Dat is gewoon, ja, ik heb Of het een programma kunnen presenteren of willen presenteren. Nee, ook niet. Oh niet? Nee. Dus nee. ik hoef ook niet te vragen om... Nee. Dat heb ik nog in de aanbieding dan. Kan ik solliciteren? Nou ja, Bijbaantje. mag ik een bier breken met skiën of zo? Ja, ja. Of met schaatsen, beter gezegd. Ja, ja. Nee, Hey, dat... En 32 jaar bij dezelfde ja, baas. in komende maart wordt dat 32 jaar, ja. Ik kreeg ze dan geen gouden horloge, maar een gouden kuksje of zo. Nee, met 25 jaar krijg ze het en ik denk met 40 weer. Maar dat zou ik misschien nog kunnen worden. Als we gezond mogen bieden dan. Maar realiseert je ook dat dat uitzonderlijk is in Ja, ik deze weet het tijden? niet.
Ja, ja, ja. Is het dan met de feestdagen ook topdrukte? Ja, al van tevoren hè. Ja? Ja, het begint al in augustus, september. Met de kerstkoekjes. Ja, want dadelijk zit de Porsche weer voor de deur hè. Het begint er door voor. En de fabriek, waar staat die? In Maastricht. In Maastricht? Ja, aan de Maas door. Ja. Aan de Maas richting Intratuin, maar dan aan de linkerkant. En door ruikt het altijd lekker? Ja, ja, ik ruik het niet meer. Ik Nee? neem aan dat het lekker ruikt, ja. Ik ruik het niet meer, nee. Bak je zelf nog wel eens wat? Nee. Toes? Ja, Niet? de kekers zo, nee. Sowieso geen keukjes, hè. En de man van u, waar heb je die gevonden? Dat is ook van hier. Dat is van Achterraden. Oh, Ja, en wie heb je die ontmoet? in een disco. Vroeger waren Toen nog er nog geen disco's waren. Toen er nog disco's waren, ja, ouderwets, hè. Nee. Ja. En hoe lang is dat geleden? Ik ben in 89 getrouwd, dus dat is al, ja, tel maar goed. Ik kan even niet tellen. 34 binnen. 34 jaar binnen dan, ja. Dus net iets... Net gaat te veel. Toen zoet je nog niet in de koekjes. Ja, hier had ook een koekje, hier waren er ook, maar hier is chronisch ziek. Dat is helaas Afrika. Voor de tweede keer weer. Ja. We hebben een bedrijfsongeval gehad en daar heeft hij een leuven gehouden. En hij heeft dag en nacht zenuwpijn, dus hij aan het zweef. Verschrikkelijk. Maar daarom liep ik kan hij dat. nu ook niet met, want nu met dat weer heeft hij nog niet pijn. Dus ja, dat is heftig. En wie gaat hij ermee om? Goed. Ja? Ja, ja. Is het wel Hier een, is een sterke. een sterke? Hele sterke, ja. Een positieve ook En een wel? positieve, nooit klagen, altijd goede centen. Ja. En wat duidt er nog wel geer als ze niet meer kan werken? Ja, ik doe veel programma's met auto's en zo. Discovery en zo gaat allemaal. Dan krijgt ze het niet wel leuk. Oké. Of verlies gaat of zo gaat. Ja, dan krijgt ze het niet wel leuk. En wat kent ze als ze de ganse dag en nacht pijn is? Wat Ja. kent ze door dan tegen Ja, doen? hier heeft medicijnen wat enigszins een beetje kan helpen. En slapen, dat kent er sowieso, want dat vraagt heel veel energie. Dus dat is heel erg mooi. Dus zij kan wel slopen. Ja, ik kan slapen. Doordat het heel veel energie kost, hè, die pijn. Ja, gelukkig dat er dat goed komt. Ja. En dat kunnen ze zich moeilijk voorstellen, hè? Ja, ja. Hoe dat is. Ja, ja. Kan je dat beschrijven? Ja, dat is als tegen dat, hier dat kneukste van de elleboog, die stoet. Dat Oh, dat? gevoel. En dat gevoel heeft er dan dus ook aan het slief. Constant. Zo beschrijf je het. Ja, ik kan me dat ook niet voorstellen dat ze dan nog zo positief kunnen blijven. Maar dat is erg goed. Moet het wel een hele sterke is ook een kerel hele zien. Ja, is ook heel sterk. Wie had er? Jacques. Jacques. Ja. Ja. En Jacques is nou, die zit nou... Daar zit nu binnen. de bank. Lekker in de warmte. Nou, want dat is ook een dingetje, hè? Ja. Warmte in huis kost geld. Ja, maar nog wel, tegenwoordig. ja. Ja, inderdaad, dat kost geld. Ja. Schrik geen van de energierekening? Nee. Nee? Ja. Vrouwen dat de bietenkabie. Vrouwen doen vast contract, dus dat valt wel met. Oké. En vrouwen dat de bietenkabie. We zullen met de tweeën en ja, verzint het wel. Maak me er niet druk. Maar dat ziet geen kostwinner eigenlijk. Ja, ja, ja. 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 Fulltime werk? Nee, ik werk parttime. Ja, in de avonduren. En op een maand ben ik van mij ben ik aangepast gaan doen. Ik ben gevallen. Ik heb mijn pols op 4 plaatsen gebroken gehad. Dan ben ik nu weer voor de tweede keer geopereerd en dan moet ik weer opbouwen. Maar dat gaat wel goed. Ja. Dus even rustig aan opbouwen. weer. Soms kun je het niet te doen in het leven. Nee, Was dat ook nog de ziet je rechtshandig? ik ben rechtshandig, ja. En dan de pols op 4 plaatsen werken? Ja, ja. Ja, dat is als de pakkers hebben. En wie moet dan de hondjes uitlaten? Ik. Normaal gaat de man met de scootmobiel, maar nu is het 2 jaar niet voor. Is niet fijn. Maar je zal toch de pols wel in het gips hebben gehad, of niet? Ja, maar dan heb ik een vriend hier wonen die ze heeft gegaan. Dat is wel fijn. Die pakt zich iedereen als ze hulp nodig heeft, zo ze maar te ja, gaan ze neer af en toe.
Gaan gaan in de kneup. Misschien zou je 3 verschillende kleuren makkelijker zien, want nou... Ik weet niet of dat makkelijker is. Nee, maar dat... nee, als ik hulp moet hebben, ik hoef maar in de tv, die doen altijd mee. Kijk, En ze kunnen ook los, hè. Als ik bij mij de deur uit ga, dan zit ik graag in de velden en dan kunnen ze loslopen. dan luisteren ze ook wel. Af en toe. Af en toe. Ja. Ja, de roze, de Giva, dat... Nee, dat luistert niet zo goed. Nee. Ja, dat zit als een puber, zal ik maar zeggen. Ja. Wat gaat je doen met vakanties bijvoorbeeld? Als algemeen... Vakanties, we gaan nooit op vakantie. We blijven altijd hier in de omgeving. We gaan wel weg, maar niet echt op vakantie, want ik ken het niet. Ik heb heimwee. Ja, echt. Ik heb heimwee. Er niks mis mee. Nee, Dat is ik een- weet niet, daar dat schaam is ik een- wel niet Dat voor. is een teken dat je het goed hebt. Ja, nee. ja, ja. En die is het